Ja, lief Lu, ik zal je vertellen, daar ben ik bijzonder van verrast. Ik zeg nog tegen mijn buurman, die heeft nog een yogabietje in de kop gekregen. Ik zeg eerlijk gezegd tegen hem, maar dat stoet een godsnaam een veurt. Wat een veurt, zei hij. Ja, ik zeg zeker, du hebt geen veurt, dat heb ik nog van mijn levensdag niet gezien. Ik zeg, wat is dat eigenlijk voor get? Maar zegt er, zo dat niet, zegt er, dat zijn schoon van krokodillenleer. Ik zeg eerlijk, wat zijn dat schoon van krokodillenleer? Zeg, dat heb je nog van mijn leven. Ik was er aangekomen met. Dat is zomaar op vakantie geweest in Afrika. Zet er en hebben we die metgenomen. Zeg, eerlijk waar, zijn dat schoon van krokodillen? Wat ik zeg, ik zeg, Luister. Dan ga ik er mijn ogenpaar halen. Ben ik extra naar Oeganda gereisd, naar Amin. Amin, weet je wel, van die rivieren, daar zitten van die krokodillen in. Daar ging dat ook met zijn vrienderen. Als er die niet meer nodig houdt. En... En ik naar Oeganda gereden, ik hou me in een roeiboot gehuurd, een dubbelups jachtgeweer. En daar in varen op de rivier op een gegeven moment, ik zie zo'n krokodil en ik scheet. Een touw om mijn nek geslingerd en een kantje sleept. Ik zeg, nu lek me gemaakt, zet die een zoon aan. Maar ja, ik zeg, ik vind dat ze zo met de buurt... En een geweldige goeie meer. Het is wel gediekend weer, de laatste tijd. Ik zie dat toevallig nog in te zetten. Dat is ook ongeveer hetzelfde vuur. Ook zo'n 130 kilometer van u zijn bangstel. Maar... Nee, maar mijn buurman, dat is ook gediekend weer. Heb ik hem toevallig de vorige week nog gezien in Duindig met paardrennen. Waar ze zich die schoonremen vast en maak ik woordjes in met een zalenbrug. Heeft er nog 3 rondjes metgelopen. Maar het paard kapot. Maar, nee, maar ik wil maar zeggen, de minste niet roet gaat, hij komt nergens. Nee, want ik was dus middag nog extra naar de kapper gegaan. Ik denk, dat ze een beetje fatsoeneren voor op een plaat. Dat is altijd schoon als een beetje geknipperd. En toevallig zat hij bij de kapper en was dat schijnbaar wel een leerling. Want hij was zoals in de minste scheren en dat ging niet al te best. De baas observeerde dat zo'n beetje, daar sniet de knecht, hij sniet toch tegen een klantje hier in dat gezicht. En de baas, hij wordt zich toch wees, hij hoort uit en de riet. Maar ja, net moet de knecht zich hoort de klantje in zijn gezicht. Maar ja, toen zei de knecht zo, dan bent maar voorzichtig zetten, houdt het gezicht maar goed recht en gewoon ik van deken gewoon weer. En dan loopt je er nog een in veeg met dat met zijn net onder die kin. De baas zoet het, die wil de knecht weer aan rieten, maar die boekt zich net uit de klantje van de andere kant nog in zijn gezicht. Dus zei de knecht, Luister, zei er, het moet doorgaan, ik kan nog niet zo laten zitten. Dus hij scheurt hem, sniet er hem toevallig een stukje van een oorlel af. Zei de knecht, zitten, ik zeg, het maar gewoon het zetten, want dat is net zo uit kapot zetten. Nu moet ik zeggen, dames en heren, met die 100, het is toch het gedaan bij ons. Nu hebben we ons personeel aan moeten schaffen, want ik ben het vuil van het huis af. En nu hebben we eigenlijk, nemen ze de 100 worden, nu hebben ze een man aangeschaft, maar die stottert ontzettend. Ik zeg, kerel, dat moest een schudden laten doen, man. Ik zeg, met tegen op een doel, nee, maar te kallen. Ik zeg, als toen een moest verkopen, ze in de 100 van de lichaambussen nog een kwijt. Ik zeg, dan moesten ze met naar een dokter gaan of ze gaat. Ja, zegt, ik ben nog en een dokter geweest. En de deut en deut ook en deut er niks aan. Ja, ik zeg, dat moest ook niet met naar een dokter of ze gaat gewoon. Ik zeg, dat moest naar een psycholoog. Maar daar schreven is er 3 jaar gegaan, zegt de psycholoog, meneer, zegt er, het is een kwestie van rust, zegt er. Doe de sokken en schoenen maar uit en dan gaat ze maar rustig hier liggen. Het is een kwestie van rust. Verder, de man gaat er liggen, zukken en schoon uit. De psycholoog gaat bij hem zitten. Zegt er, meneer, vertel eens, wat is er nou exact bij u aan de hand? Nou, zegt er, en voor de hoender, zegt er. En net voor de middag, zegt er. Dan ga ik naar het hij staat bij het honden. En dan doe ik de deur, die stuit op en dan...
En dan roep ik, ka. En dan komen en dan zijn ze allemaal boete, zeg. Oh, zegt de psycholoog, dus dat is eigenlijk geen communicatiestoornis, zegt hij. Die beesten begrijpen nog, wat is dan eigenlijk het probleem? Ja, dat is en na de middag, zegt hij, dan moeten die en die honden naar binnen. En dan gaan die biet en de deur staan. En dan roep ik, en ik kie, en dan komen ze, en lo, en dan zitten ze allemaal op je stek, zeg. Behalve één haan, zeg er. Die wil niet en die blijft boete zitten, zeg. En dan ga ik nog meer en dan zeg ik, als ze niet niet direct opstuit, zegt er dan, ho, ik denk, en dan komen die anderen weer naar boete, zeggen. Nee, maar ik vind het zo schoon als je zo'n zalenkiek ziet. Dat is naar de bloembollen wel. Hier nog een kaartplek en... En wordt bij de buurman door en ik haal ik op de buur. Ik weet wat ze nog bij de kapper zetten. Nog achterbij knippen en voordwelen zetten. Nee, want ik zeg toevallig met de buurman ook tegen werkeloos. Ik vind help ik hem balans. En een halve uur zijn werkeloos, die hebben het les gestaakt. Hè. Die willen een veerband zo te weg naar de sociale dienst. En, nee, want ik was toevallig daar voor in Den Haag. Om subsidie. Hè. In subsidie in Den Haag kwam ik toevallig nog te neul tegen met zo'n witte poedelodder bij. En toen kwam Wiegel nog aangewandelen. Ik zag dat net gebeuren. Toen zei Wiegel nog, wat heb ze daar toch voor een rode non aan de lijn? Rode non, zet een neul, rode non, zet er. Dat is een witte poedel. Ja, zegt Wiegel, ik hou nog niet in genoeg. Maar... Ja, het komt wel aan, maar... Maar het is zo, ik trek me weer even terug in het gebergte. Volgens de Bijbel. Hey, alleen, goedemorgen.